Het gaat helemaal net goed met de bezetting van bungalows in uw provincie deze vakantie. Dat zijn de ondernemers in de Zuidwesthoeken. Ze binnen dan ook leuk op Friesland marketing, die zijn had het alles vol zit. Daardoor verwachten de ondernemers minder last-minute boekingen. 70 mensen hebben een bekeuring gekregen bij de extra controles op landbouwverkeer door de politie. 50 kregen een waskoging. In totaal binnen 450 voertuigen controleren. De controle wie vooral richt op gevaarlijke, uitstekkende en scherpe onderdelen. De PVV wil dat er een referendum komt over de nieuwe wiemoenenparken in Friesland. De partij zal daarbij gedeputeerde Steert naar Poorntrunen. De parken met honderden wiemoenens zullen onder oor komen matten bij de Aarsludiek. Nevens de PVV moeten de inwoners maar beslissen kennen of dat een goede zaak is. Om 1 uur is de 39e editie van de Strontrace uit aanzetten. De deelnemers starten in Warkum en stekken zo gauw mogelijk de Iselmaar-oer naar Amsterdam. Daarna komen ze voorom naar Warkum. Ook nachts varen de skippen terug. Joen en vannacht kleert het op en luidt de temperatuur rond het 10 graden. Morgen komt in het zuiden van de provincie de zinnen erbij, maar in het noorden blijft het bewolkt. Het wordt een graad of 16.